Dit is Ballistic Brass, gepresenteerd door Matthias Michelsen en Adrie Berends. Ja. Jongen, en we hebben een druk programma vandaag. Ja, maar wat wil je? Afgelopen week was natuurlijk ook een week waarin diverse evenementen zijn georganiseerd. Het ODSC in Assen. En daarnaast ook nog in Oldebroek was er het MMC. Ja. Dus op zich ook nog wel even leuk om het daar kunnen we het samen even over hebben, hè, over het MMC. Absoluut, jij bent ook geweest, hè? Ja, we zijn er allebei geweest. En natuurlijk het ODSC niet te vergeten. Ja, want we hebben straks in ieder geval van de nieuwbakken kampioen uit Assen aan de telefoon voorzitter Henry Dalsem. En hij heeft een hele leuke Twitter-account, moppen moet ik zeggen. Ja, dat vond ik wel een leuke constatering. Maar straks hem dus aan de telefoon over het kampioenschap in Assen. Ja. Want ja, dat is natuurlijk wel mooi. Uit deze omgeving wederom een volwaardig kampioen, kunnen we wel zeggen. Het Kamp het Trompettenkorps. Ja, inderdaad. En we hebben daarvoor nog aan de telefoon Paul Doop, die daar in de jury heeft gezeten in Assen. En dat eigenlijk in verband met de uitslagen die voor sommige muzikanten toch nou, wat vreemd waren. Oké, nou, daar gaan we het straks even verder over hebben. En natuurlijk ook nog de WM-cellfoon. Hij komt in ieder geval van Sint-Cecilia zeggen. Afgelopen zaterdag hebben ze opgetreden bij het ODSC, bij het MMC in Oldebroek. Georganiseerd door het CBOW, al die afkortingen en ootjes, beetjes. Ja, daar heb ik ze even nog gehoord. Heb jij ze nog gehoord? Nou, ik heb ze alleen horen inspelen. En? Ja, dat klonk goed. Nou, hartstikke leuk. Ik weet verder niet. Ik ben ook benieuwd of ze hem bij het ODS of bij het CBOW, het MMC, hebben overgegeven. Of dat het al eerder is gebeurd. Maar we gaan straks horen of het een van de deelnemers is geweest die ook in Oldebroek is geweest. Ja. Dus een vol programma. Uiteraard. En we gaan gewoon lekker beginnen. Omdat het zo vol is, want anders dan komen we niet eens overal aan toe. Met Ares Musica en Arsenal. Thank you.
Ja, dat was Arsenal van Adest Musica en van de cd Marching 2000. 2000, hè, moeten we zeggen, zoiets. 2000, ja, juist. Zoiets in het Engels moet dat zijn dan, hè? Inderdaad. Ik heb hun afgelopen week in ieder geval niet gehoord. Maar goed, wie weet hebben ze ergens anders opgetreden. In ieder geval ja. Nog een aantal lokale nieuwsberichtjes. Daar hebben we nu nog even tijd voor. Het examenconcert wat op woensdag, dat is morgen, 12 juni plaatsvindt in het dorpshuis Wezep. Daar wordt een openbaar examen gehouden waaraan de Christelijke Muziekvereniging De Eendracht uit Wezep haar medewerking verleent. Twee examenkandidaten hopen de cursus assistent-dirigent af te ronden via een afsluitend praktijkexamen. En dat zijn Jan-Willem Baarslag en Mirjam de Jong. En het examen is vrij toegankelijk en begint morgenavond dus in het dorpshuis Wezep om 7:15. En dan hebben we nog een gastoptreden van Mike Schaper-Klaus bij de Van Limburg Stierenband. De VLS natuurlijk afgelopen zaterdag wel op het CBOW uit MMC in Oldebroek aanwezig geweest. De bekende Nederlandse bandleider en percussionist Mike Schaper, of Schaper-Klaus. Schaper-Klaus. Schaper-Klaus, ja. Wat je wil. Gaat 28 juni, dat duurt nog even, maar op 28 juni de Van Limburg Stierenband bezoeken voor een gastdirectie. Hij zal als ervaren bandleider bij de grote musicals de muzikanten door de muziek van de musical Wicked leiden. En de VLS-band is bezig met de voorbereidingen op het Wereldmuziekconcours. Vandaar ook een deelname afgelopen zaterdag bij de WMC try-out in Oldebroek. En op het WMC zullen zij in de World Division haar show met diverse nummers uit de musical Wicked ten gehoor brengen. De gastdirectie van Schaper-Klaus vindt plaats in het kerk. En vanaf 7:00 tot 7:15 repeteert de VLS dus met Mike. Vanaf 7:15 zijn belangstellenden welkom en om 8:30 wordt het programma hervat. Voor meer informatie kan je kijken op www.vlsband.nl. Nou, dan gaan we maar snel door met muziek. Omdat we straks natuurlijk ook nog wat winnaars aan de telefoon krijgen, draaien wij van de Flora Band The Champions. Is de WM. De WM. Hij gaat over.
Inderdaad. En waar zal die zijn? Ik ben heel benieuwd. Goedenavond, met Sander van Inge. Sander van Inge, wat is jouw WMC-favoriet? Mijn WMC-favoriet? Ja, ik denk toch wel KNG. KNG. Waarom is dat zo voor jou? Dat ze meestal een spetterende marsrede neerzetten en de show altijd verrassend. Er zitten altijd dingen die je eigenlijk op een tap doet dan nog net niet. Okay. En is het dan ook zo dat je al van afgelopen seizoen, zeg maar, andere... Ik heb al diverse korpsen met hun nieuwe show gezien. Ja, precies. Volgens mij klopt het dat wij nog in het westen of in het westen zitten met de telefoon? Zo te horen een beetje denk ik van wel. Of niet? Ja, je bent wel aardig warm. Ja, precies. Kan het in Scheveningen zitten, uit mijn hoofd? Er zit zeker een metro, hè? Bij Metro, ja, inderdaad. Sander van Inge, de thermometer van Metro Scheveningen, als ik me niet vergis. Klopt. Ja, kijk. Hey, nu hebben jullie vorige WMC, weet ik nog, een behoorlijk mooie score neergezet op de Mars. Dat klopt, 90 punten. Ja, hoe bereiden jullie je dit jaar voor om datzelfde weer te scoren of misschien wel meer? Nou, om te beginnen met een goed instructieteam natuurlijk. Ja. We hebben Hans van der Bos die onze expositie doet. En Bram van Velde is onze muzikale leider en daar gaan we het mee doen. Oké, okay, en hoe zijn jullie al te werk gegaan en wat zijn nog de laatste puntjes waar jullie nu mee bezig zijn? Want we hebben inmiddels nog een maand de tijd, hè? Ja, dat schiet op. Nou, we hebben al een studieweekend gehad in Zeeland, de Ellemeet. Ja. Zeer gezellig. Zowel werken qua muziek, de bochten die we gaan doen. En natuurlijk een feestavond of voor het eensgezindheid. Ja. Dus ja, de saamhorigheid. Ja, we zijn iedere week zitten we alweer op het veld. Ja. En er komt dan nog een studieweekend of een try-out weekend aan. Ja, maar, 6 en 7 juli. Want gaan jullie alleen de Mars of ook de show? Wij gaan alleen voor de Mars. Ja, want jullie hebben in het verleden ook wel eens de dubbel gedaan, als ik me niet vergis. Hebben jullie, ja, één keer in 2005. Ja, want hebben jullie er bewust voor gekozen om back to basic, zeg maar, om maar even zo te zeggen, alleen de Mars? Ja, we hebben er bewust weer voor gekozen, alleen weer voor de Mars. Ja. Vooral na afgelopen keer natuurlijk, met 90 punten. Ja. Om te kijken wat we dan met het nieuwe One World systeem nu weer gaan doen. Ja, precies. Want hebben jullie ook bepaalde verwachtingen van aankomend WMC bijvoorbeeld? Nou ja, verwachtingen sowieso om ons beste beentje voor te zetten. Ja, ja, met die nieuwe puntentellingen en nieuwe boxensysteem, ja, wordt het toch spannend wat er eigenlijk van het jaar gaat gebeuren. Ja, precies. Ja, want jullie hebben niet van tevoren een insteek gehad van nou, dit is ons doel? Qua punten bijvoorbeeld? Ja, minimaal 85. Ja, en of we van 2009 gaan evenaren, ja, dat moet de praktijk uitwijzen. Ja, precies. Want is er nog iets speciaals aan jullie parcours bijvoorbeeld, dat jullie nog gedacht hebben van nou, we gaan iets aparts doen? Of is het gewoon standaard recht toe recht aan, ronde bochten, de normale Engelse counter, normale Amerikaanse counter? Nee, het is niet standaard. Zoals je Metro in 2009 hebt gezien, hadden we verrassende bochten. Ja. Nou, dat gebeurt dit jaar uiteraard weer. Oké, okay, en hebben jullie die goed gejat of zelf bedacht? Er zijn dingen goed gejat, om maar zo te zeggen. Ja. Maar onze eigen finishing touch zit er ook nog zeker in. Wat maakt Metro dan tot Metro, zeg maar? Wat zorgt ervoor dat er straks een korp staat en dat iedereen denkt, dat is nou typisch Metro? Ja, gewoon het blauw-witte uniform en als ze staan, en dan zegt het de naam natuurlijk al, met eensgezindheid tot representatieve ontspanning. Ja. En dan gaan we er gewoon voor de 100% vol tegenaan. Ja, ja, ik vraag mij dan altijd wel af, hè. Kijk, jij loopt ervoor natuurlijk. Jij ziet eigenlijk niet wat er achter je gebeurt. Nee, het is voor mij altijd na afloop een verrassing. Ja, hoe beleef je dat dan als thermometer, zoiets? Je hebt niemand om op te richten, dus je loopt altijd goed, om maar zo te zeggen. Dat klopt. Maar hoe beleeft een thermometer nou zo'n rondje WMC? Ja, hoe beleeft een meter dat rondje? Ja, ik heb natuurlijk wel die volle power, die sound die Metro in huis heeft. Ja, die heb ik toch wel achter me lopen. En dat geeft toch meestal ook kippenvel als het dan goed klinkt.
en het tempo strak is. En tuurlijk zie ik in de bochten natuurlijk wel mijn hoektamboers om aan te geven. Dus je hebt toch wel een klein beetje het idee dat het in het parcours zit. Ja. Ja, en net wat je zegt, voor de rest, ik zie ze alleen op de Engelse counter lopen ik er een keer. Zie ik ze een keer en de rest loop ik er inderdaad met mijn rug naartoe. Is dat bij repetities ook zo? Of zit jij ook deels in instructiefunctie dat je af en toe eens wat helpt, zeg maar? In het begin wel, met het uittellen, het bochten wegzetten. Dan ben ik inderdaad samen met Hans alles aan het uittellen, aan het uitzetten geweest. Maar ja, nu zijn we in zo'n die fase dat ik eigenlijk wel permanent voorloop. Ja, precies. Dus ja, de club went aan de tekens. Ja, precies. Dus vanaf nu is het eigenlijk altijd, repetities altijd, dat je ervoor loopt. Juist. Ja, en doen jullie ook nog wat aan verdere voorbereiding, behalve de repetities natuurlijk? Gaan jullie nog op concours of iets anders? Nee, we hebben alleen nog dat try-out weekend. Dan hebben we nog van buitenaf extra ogen die dan ons komen beoordelen op die middag. Ja. En met die commentaar moeten we daarmee doen om het eigenlijk op 14 juli om 1 voor 3 eigenlijk laten gebeuren. Ja, precies. Jullie zijn wat dat betreft gewoon heel zelfverzekerd en het gaat gewoon goed komen. Het gaat zeker goed komen. Oké, nou ik ben heel benieuwd. Ik heb jullie dit seizoen nog niet zien lopen. Dat moet ik me eerlijk toegeven. Oké. Welke marsen gaan jullie eigenlijk maken? Heb ik nog helemaal niet gevraagd. Wij doen 1 mars. Om het parcours eigenlijk mee rond te lopen. Dat is die Zonneketen Alf. Ja. Arrangement van René Lekkie. Ja. En we gaan eigenlijk met Victory Day het terrein weer af. Oké, okay. Hebben jullie bewust voor dat nummer gekozen? Daar heeft Bram van Velde bewust voor gekozen. Het past gewoon goed bij ons. Qua secties, qua bezetting, de klank. Ja, dat is vol metro. Oké, okay, en dat arrangement was er al of hebben jullie speciaal voor jullie laten schrijven? Nee, dat arrangement was er al. Oké, okay, dus het is eigenlijk een kwestie van op de lessenaar zetten, oefenen en gaan met die banaan. Juist. Nou, heb je het wel heel simpel verwoord. Als het zo simpel is, dan zou iedereen toch 90 punten moeten halen? Ja, dat is misschien ook al zo. Nee, ja, dat moet nog blijken natuurlijk. Het zou mooi zijn om het even naken natuurlijk, hè? Daar gaan we zeker voor, uiteraard. Ja, nou, hartstikke mooi. Het is dus 14 juli in ieder geval om 1 voor 3. Tijd zit er al strak in, zo te horen. En nu nog de rest van de voorbereidingen. Zoals Adrie al zei, nog een krappe maand, nou iets meer dan een maand. Hoe vaak per week repeteren jullie? Is het 1 keer in de week? Of, We hebben iedere woensdag, iedere woensdag hebben we nu veldrepetitie. Er komt nog aankomende woensdag 1 muzikale repetitie bij. Dan gaan we zondag, hebben we weer van 10 tot 4 nog een hele dag gepland. En dan komen er ook weer ogen van buitenaf kijken. Zo. En dan moet het dat try-out weekend 6, 7 juli. Ja, dan moet het staan voor die week erop. Dus het moet ook wel, tenminste de leden, daar vergt het best veel van richting het WMC. Mag ook wel natuurlijk, hè? Dan moet het ook echt gebeuren. Zeker. Ja. In ieder geval heel erg leuk dat we Metro Scheveningen dit keer aan de WMC-telefoon hebben getroffen. Je hebt het natuurlijk doorgekregen van uit Zeggen, Sint-Cecilia. En ja, wij zijn natuurlijk ook heel erg benieuwd waar je ons, de telefoon volgende week gaat brengen. Verras ons daarmee, zou ik zeggen. Ga ik zeker doen, ik heb wel wat ideetjes. Hartstikke mooi. Sander, in ieder geval heel erg bedankt voor het interview. Heel veel succes ook voor jou en natuurlijk ook voor de rest van de club richting het WMC. En we gaan de verrichtingen zeker ook volgen via alle media die er ondertussen zijn. Heel veel succes en bedankt voor het interview. Graag gedaan. Goed, tot ziens. Dag hoor. Toch? Ja, wij gaan ondertussen verder met een stuk muziek ook uit het Westen. Ja, maar dan iets hoger. Ja, iets hoger op. Sterker nog, van een jeugdband. Ik dacht, die draaien we niet zo vaak. Laten we dat weer eens een keer draaien. We gaan luisteren naar Children of Sanchez, uitgevoerd door Jong KNG.
Ja, en we hadden net aan de telefoon Sander van Inge van Metro Scheveningen. Hé, hey, dat rijmt ook nog mooi. Ja, inderdaad. Niet eens bewust voor gekozen, maar misschien is hij daar wel... Misschien wel, de tandometer in ieder geval bij Scheveningen. En zij doen mee op de mars aankomend WMC 4. Zullen zij in het Parkstad Limburgstadion optreden. Ja. En ja, laten we nog even kort een nieuwsberichtje doen. Dat kan denk ik nog wel even snel voordat wij overgaan tot... Tot Paul Doop. We gaan hem zo interviewen. Ik probeerde hem net even te bereiken, maar dat lukte nog niet. Dus we gaan zo nog even één liedje tussendoor draaien. Maar dat komt goed. Daarom. Even kijken. Drumband in training voor wereldconcours. En waar gaat het dan over? Het gaat over de drumband van Hassons van Varen. Ook zij waren afgelopen zaterdag te zien tijdens het MMC in Oldebroek. En de drumband die gaat zich in komende weken intensief voorbereiden op het vermaarde WMC. Dat gedurende de drie weekenden in juli, zoals jullie allicht weten, in het Park Limburg Stadion in Kerkrade zal plaatsvinden. Het slagwerkensemble van de Hasseltse Muziekvereniging presenteert zich daar op zaterdag 13 juli. En tijdens de vorige twee WMC heeft de drumband geweldig gepresteerd en adel verplicht. Voor de drumband is een pittig oefenprogramma opgesteld dat vergt nogal wat van deze muzikanten. De vakanties worden verzet, snippendagen worden opgenomen en alle vrije tijd gaat naar de drumband. Zo zegt woordvoerder Gerda Beens van het Hasselts van Varen. Na de eerste training onder toezicht en beoordeling van een professioneel jurylid oefent de drumband de komende tijd elke dinsdagavond en nog enige vrijdagavonden op een voetbalveld in Hasselt. Komende zaterdag, dat was dus afgelopen zaterdag, deden zij mee tijdens de WMC try-out in Oldebroek. En op 29 juni treedt de drumband op in de rust van de voetbaloefenwedstrijd tussen PEC Zwolle en Olympia 28. Nou, ik dat weet, misschien moet ik daar ook maar eens gaan kijken dan. Ja. Wist je dat? Nee. Ja. Leuk eigenlijk, hè? Want ik neem aan dat het dat zou, als ze treden op het veld van Olympia. Wie weet dat het een uitwedstrijd is voor PEC. Maar ik hoorde ook al dat heel veel korps hier uit de regio, onder andere het korps waar we straks nog even mee gaan bellen, KTK, ook gaat optreden. Volgens mij in het IJsseldelta Stadion. En ook de Van Limburg Sierenband, die gaat daar nog de rondjes lopen voordat zij op gaat treden bij het WMC. Ja. Er wordt goed gebruik van gemaakt. Precies, dat is een mooi stadion natuurlijk om te oefenen. Dus, en kunstgras, gaat er niet kapot. Nee, ja, dat heeft ook weer nadelen natuurlijk, want dat is niet in Kerkrade tenminste. Niet. Ja, maar dat is bijna hetzelfde. Maar dat geeft ook allemaal niet. De kleur is zullen wij gauw muziekje draaien en dan eventjes Paul nog een keer proberen te bellen? Ja, volgens mij is dit, hoe zeg je dat ook weer, de openings... Ja, dat is een openingsfanfare, maar dat maakt hem niet minder gaan we lekker mee beginnen. Fanfare voor A Celebration van de Rijnmond Band uit Schiedam. En dat was dus Fanfare for a Celebration van de Rijnmond Band uit Schiedam. En inmiddels aan de telefoon Paul Doop. Goedenavond, Paul. Goedenavond. Ja, ja, waar zullen we mee beginnen? Jurylid ODSC of aanwezig bij hoe moet ik het ook weer? CSC in ieder geval. Ja. Waar zullen we mee aanspreken? Ja, laten we hem voor nu maar even als jurylid ODSC, denk ik. Volgens mij ging het daarom, dus ja. Dat lijkt me ook het handigste. Ja, dat lijkt mij het beste. Hé, hey, Paul, nu was het afgelopen zaterdag zover, ODSC. We hebben allemaal uitslagen gezien. Maar
Ja, er waren toch wel wat dingetjes aan de hand dat in Korpsmuziek Nederland... Tenminste, ik heb her en der wat mensen gehoord en die zeiden van... Huh? Wat gebeurt hier in vredesnaam? Oh, oké. Okay. Nou. Dus, maar even de vraag stellen. Paul, wat gebeurt hier in vredesnaam? Nou, laat ik al eerst stellen. Ik zag ook ergens dat ik juryvoorzitter was, maar dat was ik niet. Dat was dit jaar Henk Smit. Oké. Okay. Maar goed, dat maakt even niet uit voor de vraag. Ik denk wat er aan de hand was, dat we een ontzettend prachtig concours met een prachtig deelnemersveld hadden. Mm-hmm. Waar de deelnemers, de een meer dan de ander, daar natuurlijk met intentie naartoe ging om zich te laten meten in hun opmaat naar het WMC. Ja. Nou, dat is gelukt. Ja, dat denk ik wel. We hebben prachtige optredens gezien. Sterke optredens. Optredens waar nog ruimte is om te groeien. Ja. Maar overal een compliment waard aan alle deelnemers. Ja, precies. Want vanmiddag hebben wij stiekem al een beetje met elkaar gesproken en het een en ander besproken. Ja. Maar ik denk toch dat in de middenklasse de hardste klappen zijn uitgedeeld. Ja, dat is van welke kant je het bekijkt. Maar laat ik zo. We hebben jaren gehad dat de scores hoger lagen in de middenklasse. Ja. Dat is afdwaar. Moet ik wel bij aantekenen natuurlijk dat er inmiddels een One World systeem is aangetreden waarbij criteria zijn omschreven waar je aan moet voldoen. Ja. Om in een bepaalde categorie punten een score te ontvangen van het juryteam. Ja. En dat in het verleden hadden we dat ook al, alleen richting het WMC en afgelopen jaren zijn natuurlijk wel de maatstaven wat omhoog gezet. Ja. En ook in het juryteam hebben we ook steeds meer afgesproken. Ja, dat doen we natuurlijk niet voor niets, die criteria aanleggen. Mm-hmm. Er zit een kwaliteitssysteem gedachte achter van je moet ontwikkelen. Ja. Ja, en dat zie je dus ook. Ja, maar we kunnen nu dus eigenlijk rustig stellen dat de 90-puntengrens niet voor iedereen meer weggelegd is. Dat was eigenlijk natuurlijk altijd al zo dat niet voor iedereen weggelegd was. Alleen we hebben nu nog beter omschreven waar je als club aan moet voldoen. In uitvoering en in inhoud, om die 90 punten te krijgen. Ja. En dat heeft met name heeft dat als gedachtegang van ja, er is niet voor niets, dit is niet voor niets een competitie, het is voor niets een concours. Dus je wil ook echt wel een realiteit horen. En we hebben in het verleden hebben we natuurlijk wel eens gehad dat er concoursuitslagen kwamen waar mensen zeiden ja, het lijkt wel of je de eerste prijs met een pakje boter uit de Febo krokettenautomaat kon halen. Ja, nou. dat is eigenlijk wat ik net probeerde te zeggen. Hè? Dus niet iedereen meer kan nog zo makkelijk die 90 punten halen. Degene die het verdienen, die halen hem. En degene die nog ruimte hebben om daar naartoe te groeien, die laat het juryteam zien dat ze die ruimte hebben. Ja, ja, precies. Dat klopt. Want dat One World System, dat is een veelbesproken item natuurlijk. Maar zou jij in een notendop kunnen uitleggen wat het nou precies inhoudt? Waarom bepaalde korpsen dus afgelopen zaterdag een bepaald aantal punten hebben gehaald? Nou, het zijn eigenlijk twee vragen die je stelt. Hè? Wat is het systeem? En dan het laten andere we is het aantal punten. Ja, nou, die laatste hoeft niet per se, maar hopelijk kunnen mensen die zelf trekken aan de hand van de uitleg van het eerste. Ja, we komen vanuit een band vooral heel goede muziek moest maken. En het lopen moest wel gelijk zijn, maar was verder van ondergeschikt belang. Als je maar bewoog, dan was je een showband. Nou, in de loop der jaren hebben de showbands in Nederland een enorme ontwikkeling gemaakt. Onder invloed van het WMC, maar ook van reizen die ze naar het buitenland hebben gemaakt. Pioniers in Nederland, noemen Advendo Snake, Pasveer, een KG, een Beatrix Hilversum, Jubeldordrecht. Die hebben allemaal invloeden meegenomen naar Nederland. En hebben natuurlijk allerlei trends daarmee gezet. Tegelijk met die trends is er alleen over eisen gesteld aan de show. Wat een show is. Een show was vroeger gewoon het vierkantje, het rechthoekje. En nou, als je dat netjes deed, kreeg je 90 punten. Ja. En nu is het veel meer een show geworden waar je soms in sommige gevallen zelfs geld. Ja. Daarmee betekent het ook als clubs, als korpsen zich daarin ontwikkelen, dat je als jury of als technische gemeenschap die daarmee bezig is, instructeurs, juryleden, ook een waarderingssysteem wil ontwikkelen wat dat ook stimuleert, maar ook waardeert. Ja. Waar we vroeger zeiden van ja, dat lijntje staat niet recht, dus dat zijn minpunten. Mm-hmm. Is het nu zo van ja, dat lijntje is misschien niet recht, maar je doet het wel op een tempo 160. En je doet dat wel met zoveel mensen, met zoveel risico's die neemt. Oké, misschien geen 90 punten, maar dan toch die 89. Ja, precies. We zijn echt van een systeem gegaan van als je een fout maakt, waar zitten de fouten? Ja. En dan zie ik nog steeds de partituur vormen en dan... zie ik nog steeds mensen in mijn gedachten van vroeger met die pen en die potlood streepjes zien zetten als dat nootje niet gespeeld werd die daar toch stond. Ja. Is het nu veel meer een systeem geworden van we waarderen wat je doet aan de inhoud. Ja. Maar wat je doet, moet je wel goed doen. Ja, dat zit er wel aan de andere kant bij.
Dat is denk ik één groot verschil, hè, van fouten zoeken naar waardering zoeken voor wat je doet. En het tweede zit erin dat, waar in het verleden, tot nog niet zo heel lang geleden, 60% van het aantal punten naar de muziek ging. Ja. 40% naar het onderdeel choreografie en het uitvoerend lopen, is dat nu echt 1/3 voor het visuele aspect, 1/3 voor het muziekaspect en 1/3 voor het effectaspect. De technische instructeurs, het artistiek kader in Nederland, heeft daar heel erg hard steeds over geroepen, zeker met visuele aspecten. Onze choreografen en mensen die daar in dat gebied bezig waren, hebben altijd gezegd, dat wordt ondergewaardeerd. Nou, en dat is niet zo. Niet meer. Nee, het is nu echt 1/3, 1/3. En dat betekent dus, als jij wel goed kan lopen, maar niet zo goed muziek kan maken, dat je natuurlijk daar een verschil in de scores ziet. En andersom, als jij natuurlijk best wel goed muziek kan maken, maar eigenlijk heb je nog heel veel aandacht nodig in het domein lopen, choreografie lopen, ja, dan zou je dat in punten zien, maar die wegen wel 1/3. Oké, ja, dan komt er nu net ook nog een vraag binnen van het avondprogramma van het ODSC. We weten allemaal dat dan alles op één grote bult wordt gegooid, hè? Middenklasse, topklasse en... Nou, die gaan tegen elkaar strijden. Hebben jullie daar hetzelfde puntensysteem gebruikt? Of is daar een andere soort van bejureren gebruikt? Ja, dat is een compleet andere bejurering. Allereerst is het te behalen punten is 1200. Mm-hmm. En niet meer 100. Dat heeft als grondslag dat er 4 onderdelen, juryonderdelen zijn. Ja. Dus daar zit al een verschil in. Met een andere boxenverdeling. En tweede, het perspectief van 's avonds kun je niet vergelijken met overdag. Allereerst sta je als jurylid ongeveer 1,5 meter hoger dan de rest van de korps. Dus wij kijken vaak tegen de achterkant van een tamometer of drummeter aan, die als hij maar op een sinaasappelkistje staat. Ja. Dus je kunt dat ook niet eens vergelijken. Ik hoor dat wel eens zeggen, ja, hoe kan het nou dat het overdag dit en 's avonds dat? Nou, ga er maar staan en ga maar eens luisteren naar zo'n uitvoering. Je ziet en hoort in één keer vanuit een heel ander perspectief de show. Dus krijg je ook andere verhoudingen, andere puntenaantallen. En we hebben psychologisch hebben gezegd, dan moet je dus ook niet hetzelfde puntensysteem hanteren, maar echt anders. Want anders krijg je iedere keer weer dat vergelijk en blijf je maar uitleggen dat je het niet kan vergelijken. Oké, dus de uitslag van 's avonds heeft eigenlijk totaal niks te maken met de uitslag van 's middags, heel kort door die bocht. Je kunt het niet relateren. Je kunt niet zeggen, hoe kan het nou zijn dat op het onderdeel music effect er overdag of 's avonds een score van X is gehaald en 's middags bij overall effect een score van Y. Nou, het zijn twee totaal verschillende onderdelen. Daar zitten natuurlijk overeenkomsten, maar er zitten ook verschillen in. En voor een korps, zeg maar, hè, kunnen die de commentaren die 's avonds zijn geleverd wel meenemen voor het WMC? Of zijn dat ook weer ander soort commentaren geweest dan? Nee, jurycommentaar, hoe je ook en onder welk systeem je ook bejureert, zijn altijd zinvol. Ja. Het is alleen een ander perspectief. Dus dat moet je natuurlijk als instructeur en als artistiek kader, als je naar luistert naar de input, moet je er wel even verplaatsen waar stond dit jurylid. Mm-hmm. En vanuit dat perspectief wordt de input gegeven. Maar die input is natuurlijk ook een waarheid. En dat zou dus kunnen zijn bijvoorbeeld, hè, ik noem maar iets, een korps dat een frontensemble heeft. De jury zegt, ja, moet je eens luisteren, alles leuk en aardig, maar het is toch echt te hard op dit moment. Het zou dus best kunnen dat heeft gelegen aan het feit dat dit jurylid te dicht bij het frontensemble stond. Ja, de jurylid zal dat niet zo snel zeggen. Want zeker als je met je neus er bovenop staat, dan is alles te hard. Dan is iedere klap op een concertbeest is al te hard. Ja. Dus daar zal hij zich niet aan wagen, maar we zeggen wel van luister, beste vereniging, je moet je altijd aanpassen aan omstandigheden. Ja. En de ene club kan dat wel, maar de club niet. Als jij natuurlijk op zo'n klein plein net zo fors speelt en net zo speelt als op een voetbalveld, ja, dan is dat niet gek dat mensen, ook publiek natuurlijk, dan zeggen, nou, het mag wel een onsje minder. Ja. Andersom is ook waar. Een club die overdag op het veld een beetje verzuipt, dus aanhalingstekens in het veld met door de bezetting, kleine bezetting. Ja, die komt s'avonds veel beter tot z'n recht. Hè. Bijvoorbeeld Melkens, dat is, vind ik altijd het perfecte voorbeeld. In Assen overdag waait alles weg. En dan moet je echt anders spelen op die Melkens, andere stokken gebruiken. Ja. En s'avonds zit ik er met mijn neus bovenop, dus ja, dan wil je wat zachtere stokken. Nou, ja. Kader moet dat wel inschatten en ook wel doen. Anders ga je natuurlijk niet terug op. Wordt er trouwens ook nog gedacht om in het bejureren van de korpsen mee te nemen een stukje publieks bejurering? Nee, dat hoeft niet. Maar daar wordt ook helemaal niet over gesproken om dat in te voeren of iets dergelijks? Die discussie is geweest en meermalen en die komt altijd in een soort cyclus terug. Ja. Alleen dan moet je natuurlijk afvragen, wat is de zin daarvan? Een club gaat naar een concours. Om twee redenen, zeg ik altijd maar. 1 is of het is een concours op een tussentijds moment en willen ze weten waar ze staan op dat moment. Mm-hmm. Of het is een kampioenswedstrijd en dan gaat het gewoon om wie wint er. Als je de vraag stelt welk publiek of welke club vindt het publiek het leukst, dan moet je een publieksprijs instellen.
Dat is een hele, dan krijg je natuurlijk een hele andere input. Dan is ook een hele andere competitie geworden in één keer. Dat kan. Wij als juryleden zijn natuurlijk wel, wij zijn wel een vorm van publiek. Mm-hmm. En je zal dus ook zien dat juryleden goed reageren op die dingen waar het publiek ook op reageert. Maar het jurylid is wel getraind om verder te kijken. Als jij natuurlijk muziek van Jan Smit bijvoorbeeld speelt en daar mensen mee gaan klappen, applaus, en dat is hartstikke leuk. Dat is een bepaald niveau van effect wat je hebt gecreëerd. En daar krijg je waardering voor. Ja, want is een jurylid echt altijd objectief? Objectiviteit bestaat niet. Want je bent een mens en een mens neemt altijd waar. En dus een mens heeft ook altijd een waarheid. Net zoals, en dat heeft dus een jurylid dus ook. We zijn geen computers. Ik kan me wel eens herinneren dat mensen tegen me zeiden, ja, maar ik heb de beelden gezien op een video of een dvd. En je ziet allerlei fouten. Ja, natuurlijk. Als je dat nakijkt op een dvd, dan zou dat wel kunnen. Hmm. Maar jurylid, mens, en die heeft dus een waarneming, en dat is zijn waarheid. En die moet hij wegen. En objectiviteit in dat geval bestaat natuurlijk nooit. In hoeverre is het dan dat een jurylid zich niet laat leiden door te veel subjectiviteit? Als van de andere kant bekijken. Ik kan me zo voorstellen, en dan even een kritische vraag tussendoor. Als lid van CSC, treedt natuurlijk ook een korps op het ODSC. In hoeverre is het dan los van elkaar te zien? Ja, dat is altijd een vraag die natuurlijk altijd terugkomt. Dus ergens had ik hem wel weer verwacht. Ja, laat me deze. Ja, dan krijg ik het meer. Nou, ja, dan stel je eigenlijk de vraag, ben je als jurylid integer genoeg en heb je kwaliteit genoeg om dat te kunnen? Nou ja, kan je het loszien van elkaar. En ben je dus objectief of ben je dus subjectief, wat meer objectief of helemaal niet? Ja. Tot nu toe is het vaak wel zo dat een club waar ik zelf ooit ben gewerkt, dat die er altijd niet echt veel voordelen van heeft. Omdat ik erg natuurlijk wel weet waar wat de fouten zijn. Mm-hmm. Alleen ik probeer dat wel uit te schakelen. Ja. Net zoals het overdadig reageren op dingen die je mooi vindt. Even los of dat een club is waar je mee aan gewerkt hebt of niet. Ik heb natuurlijk ook persoonlijke voorkeuren. Ja. Ik vind sommige muziek mooier. Maar de vraag is niet wat ik mooier vind. De vraag is op een schaal te leggen wat is beter. En daar ligt wel een stukje subjectiviteit. Maar het is meer objectiviteit dan subjectiviteit. Maar het is nooit 100% objectief. Ook niet bij clubs waar je niet aan gewerkt hebt. En ook niet aan clubs waar je wel een verleden in hebt. Of wat dan ook. Nou, maar dat is heel goed los te koppelen. Maar ja, dat moet je wel kunnen. En laat ik wel zeggen, wij controleren dat zelf ook wel onderling. Als dat lijkt en objectief waarneembaar door de juryvoorzitter. Die zegt van nou, dit is wel heel raar. Ja, dan moet je moet wel als jurylid accountable blijven, zoals wij dat mooi netjes noemen. Tuurlijk. Dus je moet wel kunnen uitleggen. Nou, Paul, dat lijkt me allemaal, het is helemaal duidelijk, volgens mij. Nou, ik heb nog één laatste vraag, als het mag. Hele korte dan. Ook gezien de tijd inderdaad. Verwacht je nog verrassende effecten richting het WMC wat betreft bejurering van verschillende korpsen? Ja, dat is een lastige vraag, want daarmee impliceer je dat er verrassende dingen zijn gebeurd afgelopen zaterdag. Nee, dat wil ik helemaal los daarvan zien. Maar juist vanwege het nieuwe jury-systeem, zullen er dan verrassende effecten zijn voor bepaalde korpsen? Of zal dat verder geen invloed hebben op... Laat ik het zo zeggen, een club die goed is, op alle fronten, krijgt een goede score. Alleen, je moet dan wel op alle fronten goed zijn. En dat zei ik net in het begin, als je natuurlijk een club hebt wat op zich heel goed muziek kan maken, maar minder goed in het lopen is, dus wat ik bij een aantal clubs afgelopen zaterdag gezien, best wel een puikstukje muziek. Maar ja, ze lopen wel uit de maat, veelvuldig uit de maat, figuren staan er niet. En dat zie je dan kan je op de recap zien. Dan zo'n club best boven de 85 aan muziekscoren krijgt, maar echt onder in de 80 aan een visuele score. Ja, daar moet de club zich dus wel, dat moeten ze zich realiseren, dat het overal 1/3, 1/3 is. Ja. Dus in ieder geval, dat moet je als club, ik zeg altijd maar, als je een spelletje speelt en je wil daar goed in worden, dan is het wel heel handig als je de spelregels leest en als je ze ook begrijpt. Mm-hmm. Klopt. Dat is een hele mooie afsluiting richting het WMC voor de korps ook, dat ze de spelregels ook lezen en dus ook begrijpen. Paul Doop, hartstikke bedankt voor het interview aan deze telefoon vandaag. Graag gedaan, jongens. Heel veel succes ook verder met de voorbereiding, et cetera, richting het WMC. En we spreken elkaar vast binnenkort nog een keer. Hartstikke goed naar alle clubs en luisteraars. Veel succes voor degenen naar het WMC. En jullie heel erg bedankt en veel succes met jullie radio. Dankjewel, prettige avond. Oké. Prettige avond. Dag. Ja, en dan gaan we maar meteen over naar het volgende. En dat is dit onderdeel. Track van de week. Ja, en dat de track van de week van DVS Katwijk komt, dat hoeft geen verrassing te zijn. Welke track het kan worden, dat kan je zien op onze website. Als je gestemd hebt, dan komt die al direct naar boven toe.
Even nog over de CD. De CD met alleen maar WMC-muziek voor 2013. Die is in ieder geval te bestellen op de website. Mocht je het inderdaad nou zo'n mooie CD vinden. Ja, en je hebt het voordeel dat je vorige week één nummer hebt gehoord. En deze week ga je gewoon een heel ander nummer horen. Ja, dat is mooi, hè? Dat is het mooie van de track van de week. De CD kan je dus krijgen op www.dvskatwijk.nl. En ook de andere muziekdragers van DVS zijn daar natuurlijk te koop. Ja, en wij gaan er in ieder geval een track van draaien. Ja, want de winnaar van deze week is de polka geworden die daarop staat. En nou, daar gaan we nu gewoon naar luisteren. De Grüne Jäger polka, uitgevoerd dus door DVS uit Katwijk. Nou, ik verwacht dat dit laatste stukje niet meer te horen is op het veld. Maar dat zullen we zien. De Grüne Jäger polka dus van DVS Katwijk. Track van de week van deze week. En ondertussen hebben we aan de telefoon voorzitter van Kampert Trompettenkorps. De winnaar van het ODSC 2013, Henry Dalsum. Goedenavond. Goedenavond, heren. Goedenavond. Ja, hoe voelt het nou? Kampioen ODSC 2013.
Ja, dat is toch wel een heel apart gevoel, moet ik zeggen. Het was een beetje onverwacht voor ons, maar het voelde heerlijk. Onverwacht? Je wint toch ook concours in Schiedam? Ja, toch. Maar dat was natuurlijk een hele mooie opbouw al richting 2013. En het deelnemersveld in Assen was natuurlijk toch wel wat uitgebreider. In de vorm van Jubal Dordrecht, Marem was aanwezig. Beatrix Hilversum en van Spiritu Jouwen zat bij ons in de klasse. Ja. Ja, en in Schiedam hadden we alleen Ede zeg maar als opponent. Mm-hmm. En de uitdaging hier was toch zeker wel een stukje groter dan hier. Ja, want zijn jullie echt gegaan om eerste te worden of zijn jullie voor andere doeleinden hierheen gegaan? Ja, eigenlijk een beetje tweeledig. Natuurlijk was het een geweldig poetsingsmoment richting het WMC. En de opbouwende kritieken die je daarmee krijgt, die kun je heel goed gebruiken zeg maar, voor de finishing touch voor Kerkrade. Ja. En we hebben eigenlijk gewoon de insteek gehad als vereniging. En dat is ook een beetje wat ons door de instructiegroep zeg maar, bijgebracht is. Je moet ervoor gaan. Je gaat voor het publiek. Je gaat voor het maken van een mooie show. En als je aan het eind van de show van het veld afstapt en je hebt het gevoel, je kijkt in de spiegel en je hebt alles gegeven wat in je zat. Of je dan eerste wordt of vijfde. Eerste is natuurlijk altijd leuker. Ja. Maar het moet voor jezelf een goed gevoel zijn dat je alles gegeven hebt. En zo zijn we ook eigenlijk het veld op en af gegaan. Maar hadden jullie dat 's middags al? Dat je alles gegeven had? Ja, eigenlijk wel. Alles in die zin. Het blijkt natuurlijk dat s'avonds ging er dan een klein schepje bovenop. Maar we hadden echt een heel goed gevoel. En toen we de ranking hoorden, 's middags. En eigenlijk alleen Jubal en wij een gouden plak hadden. Ja, toen was het gevoel wel super natuurlijk. En we zaten maar 1,4 punt achter Jubal. Yeah. En dat was een super motivatie voor ons voor 's avonds. Om te zeggen van, wat we eigenlijk niet verwacht hadden, maar het is haalbaar. Ze zijn binnen bereik, dus laten we dan een schepje bovenop gooien. Ja, want jullie hebben ook jurycommentaren gehad natuurlijk. Wat gaan jullie daar nu mee doen? Nou, dat wordt zeker gebruikt. Ik heb al begrepen van onze instructiegroep. Ik heb ze zelf ook gehoord. Heel, heel positief moet ik zeggen. En ook heel waardevol qua opbouwende kritiek. Ja. En daar gaan we zeker nog mee aan de slag. We hebben nog ruim 5 weken. Er zitten nog wat optredens tussen, maar ook heel veel repetities. Ja. En het zijn bruikbare tips en daar gaan we zeker wat mee doen. Want hoe komt dit nou over op de leden van KTKR richting het WMC? Je gaat toch mooi opbouwend, eerst concours Schiedam, nu het ODSC. Wat doet dit nou met de leden voor het WMC dan? Of richting? Het smaakt naar meer, hè? Om het maar zo te zeggen. En we hebben heel hard gewerkt ook de laatste periode aan het mentale gedeelte. Hè. Het zijn stuk voor stuk echt hele goede muzikanten en... daar moet je dan een ensemble voor vormen, zoals onze instructiegroep dat zo mooi zegt. En dat is ook gelukt en dat hoor je ook aan de kritiek van de jury. Ja. We zijn echt allemaal overdonderd van de sound die het KTK in een paar jaar tijd zeg maar, opgebouwd heeft. Er zijn hier en daar nog dingen die we kunnen verbeteren, ook muzikaal gezien. Ja. En een aantal zaken die we visueel, showtechnisch zeg maar, nog op kunnen pakken. Ja, die leden die zijn gewoon overtuigd van het feit dat dat kan. Kwam het nou ook op het juiste moment of was het eigenlijk te vroeg? Of misschien had het beter 2 weken eerder kunnen plaatsvinden? Nee. We hebben hier heel bewust naartoe gewerkt. En we hebben heel stiekem ook wel eens gezegd van... misschien is Assen nog wel belangrijker in de opbouwfase dan het WMC zelf. Omdat je nu natuurlijk weet waar je staat. En ook weet wat je nog te doen staat de komende weken. Ja. En we hebben ontzettend veel zin in. En wij zien het helemaal zitten in Kerkrade. Vonden jullie trouwens ook een mooi deelnemersveld om je te meten aan de andere korps? Of hadden jullie graag ook nog wel bijvoorbeeld een... volgens mij de winnaar van de laatste keer zoals de VLS is dat geweest? Volgens mij was Beatrix dat. Was Beatrix dat? Nee, volgens mij was vorig jaar Ares Musica. Goed, misschien hadden jullie wel een van die ook nog wel graag teruggezien om te kijken in hoeverre jullie daar ook... mee kunnen meten of ten opzichte hoe je van die korpsen staat? Of? Nou ja, dat hadden we wel gehoopt, want het was natuurlijk wel een vrij hoog drumcore gehalte in Assen. En het was hartstikke leuk geweest als daar een korps als misschien als Vendel of een Rijnmond Band of mogelijk wel een Ares Musica bij waren geweest. Om toch te kijken van hoe sta je dan ten opzichte van dat soort korpsen. En nu was het toch wel vrij overheerst een drumcore.
Ja. Maar wel drumcore van kwaliteit. Beatrix en Jubal, dat zijn niet de minste. En zeker niet. En wij zijn heel blij met het feit dat we daar hebben tegen mogen strijden. En dat we uiteindelijk ook nog als winnaar uit de bus kwamen. Ja, dat is natuurlijk heel mooi. Hè? Je zei net ook al, hè, van het was een mooi meetmoment voor het aankomende WMC. Hebben jullie ook bepaalde doelen voor het aankomende WMC? Dat je denkt van, goh, we hebben nu zo goed gescoord. We willen dit graag wel op het WMC bereiken of zo? Nou ja, kijk, je uitgangspositie is toch vaak wel. Je wil het mooiste is als je met een gouden plak gewoon thuis komt. Ja, dus 85 plus is wel echt het minimale. Ja, daar doen we het zeker voor. En nogmaals, zoals ik net al zei, je hebt natuurlijk een prima gevoel als je alles geeft en er zit echt niet meer in. En je hoort ook aan de jury kritieken dat het bij wijze van spreken dat je aan je plafond zit. Ja, dan kun je dus verder niks aan doen. Maar we hebben echt wel het idee dat er nog progressie mogelijk is de komende weken. Ja, als we het hebben over de komende weken trouwens, waar zijn jullie bijvoorbeeld komende week te zien? Aanstaande zaterdag dan zijn we in Heerenveen op de tap toe, in het centrum van Heerenveen. Dat hebben ze goed voor elkaar daar in Heerenveen, dat ze jullie als kampioen als eerste weer zien optreden. Ja, vooruitziende blik, hè. Die Vriezen die snappen dat gewoon. Dat geeft wel een meerwaarde natuurlijk ten opzichte van bijvoorbeeld andere taptoes die voor jullie ook en voor de taptoe zeker denk ik een mooie stimulans. Ja, tuurlijk, want je neemt het wel gelijk natuurlijk in je verkoopplaatje van je taptoe mee. De Heerenveen die heeft het geluk, die mag het eerste proeven aan de nieuwe kampioen, zeg maar. Ja. En de week daarna, 22e, dan zitten we in Almelo. Dan doen we mee aan de Kika Tap Toe in het Heracles-stadion. Kijk. Dat vinden we zelf heel bijzonder. En het feit dat het natuurlijk volledig ten baat is van het Kinderkankerfonds. Ja. En wat natuurlijk ook een bijkomstigheid is bij die tattoo is dat het deelnemersveld echt wel de top van Nederland is. En daar mogen wij nu bij horen, toch? Nou, dat is een ding wat zeker is. En natuurlijk ook nog een mooi visitekaartje voor beide, hè, voor de tattoo in Groningen waar ik het over heb. En voor jullie. Een tijdje geleden volgens mij dat je in Groningen bent geweest als KTK. Klopt, ja. Hoe voelt dat? Dat is wel een hele tijd geleden. Ik denk op zijn minst 10, 11 jaar, denk ik, zo ongeveer. Ja. Dus het is altijd een tattoo van formaat. Daar zien we ook naar uit. En het is een mooie afsluiting ook van wat wij hopen, dat het een schitterend jaar gaat worden natuurlijk. Ja. En tot nu toe kan het al niet meer stuk. Hè? Want het is niet alleen het feit dat wij afgelopen zaterdag kampioen zijn geworden in Assen. Maar de week ervoor heeft ons jeugdkorps, Jong KTK, heeft een schitterende prestatie geleverd in Vlissingen bij het Nationaal Jeugdfestival. Ja. Waar ze ook een gouden medaille hebben gescoord. En halverwege vorige week hebben we als Kamper Trompettenkorps nog het erediploma van de KNFM mogen ontvangen. Omdat we vorig jaar in Schiedam het hoogst geëindigd zijn in onze klasse. Nou, dat is in ieder geval... Alles bij elkaar natuurlijk een topweek. Dat klinkt in ieder geval hartstikke goed. Wij moeten, gezien de tijd, we hebben nog 1 minuut 20 op de klok, afsluiten. Hendrik, in ieder geval heel erg bedankt voor het interview. Ook heel veel succes aanstaande zaterdag in Heerenveen. En natuurlijk ook richting het WMC met jullie mooie korps. Ook heel veel succes gewenst. En we gaan de verrichtingen zeker volgen. Dankjewel voor het interview. Oké, dankjewel en jullie ook bedankt. Ja, graag gedaan. Dag Henry. Ja, dat was Henry Dalsum, voorzitter van KTK. En op de achtergrond hoor je in ieder geval het Kamper Trompettenkorps ook met hun cd Blue Energy. En zij spelen hier A Scorpion. We gaan nog even snel wat dingetjes noemen. Want er is ook nog een taptoe in Nunspeet aanstaande zaterdag. Mocht je daar naartoe willen, dan kan je daar in ieder geval voor naar Nunspeet. Het begint in ieder geval om... Moet ik even kijken. Volgens mij is dat in de middag of in de avond. Kan je vinden op www.taptoes.nl. Ook nog in Heerenveen natuurlijk. En Den Bosch nog een taptoe. En de track van de week, die gaan we ook nog even snel noemen. Ja, de track van de week is natuurlijk de Grunejägerpolka tegenover de Dorfmädchenpolka. En dat is deze. Toch nog even de klanken hiervan. We gaan heel kort. Nou, dat is dus de stemming. www.ballisticbrass.nl. En de laatste klanken van KTK op de achtergrond. Tot volgende week in ieder geval.